Esse mga gobyerno de Aruba, de Curaçao, de Sint Maarten e de Holanda reúne na Aruba dengue de duas conferências de reino holandês. Dengue conferência a que chega na acordo não concreto de como nós lo sigue trabalhando junto, especialmente riba vários aspectos para a melhoração de cuido de nós muçulmanos. Cada de representantes do país tem junto da forma reino holandês afirma acordo final de duas koninkrijksconferenties e manga aqui na Aruba. Apone hoop attention aan onze moetionang, lamtando een tourparty die reino. Wij hebben vandaag heel duidelijk afgesproken dat wij het zien als iets dat we gezamenlijk kunnen doen. Ieder land heeft daarin expertise. Die expertise kunnen we delen. Nederland heeft ook een speciale bijdrage geleverd vandaag met een presentatie van een expert van UNICEF die ons ook heel goede ideeën heeft gegeven over hoe we een betere inhoud kunnen geven aan het verzekeren van onze kinderrechten. Wij doen het in vergelijking met vele landen redelijk goed. Daar kunnen we ook trots op zijn. Maar er is veel ruimte voor vooruitgang om ieder kind de nodige levenskwaliteit en jeugd te kunnen garanderen. En dat is een duidelijke conclusie die wij vandaag hebben getrokken. Met ook een duidelijke betrokkenheid van ieder land met de kinderen van de andere landen. Voor de Curaçao, na queda mais contente que a conferência aqui, especialmente para sobre todo o país, nos ali ganador de acordo aqui. Wat voor ons in ieder geval tot grote tevredenheid leidt, zijn met name de afspraken op het gebied van economische samenwerking, kinderrechten. Dat zijn gemeenschappelijke zaken die in het belang van ons alle gemeenschappen zijn. Daar zijn duidelijk win-win, wederzijdse voordelen te behalen en daar tekent Curaçao altijd voor. Wij hebben als Curaçao het mandaat, de regering van Curaçao heeft het mandaat en de wens vanaf het begin uitgesproken. Dat was op 10 juni 2013, mijn eerste officiële werkdag, ook hier op Aruba, tijdens het Koninkrijksberaad, dat wij constructieve relaties wensen met de overige partners in het Koninkrijk, met de regio als geheel en alle landen in de wereld die met ons samen willen werken. En samenwerking is heel belangrijk. Samenwerking in het belang van onze gemeenschappen. De partner mais chiquito do reino a enfatizar o rol que cada ser hunga do reino novo, den qual nós busca para ajudar outro mais, para se costam junto, para halamar na outro em vez de buscar distância para outro. Het Koninkrijk is dynamisch. Wij hebben tijdens de conferentie van vandaag kunnen spreken over de onderwerpen die in 2011 werden behandeld, de voorstellen en conclusies die zijn gemaakt door de 4 verschillende werkgroepen over die onderwerpen, maar vooral ook de onderwerpen die voor deze conferentie waren aangedragen. Dat is het dynamisch van het Koninkrijk. We hebben ook daarover kunnen praten. Natuurlijk was het punt, zoals ook door de eerdere sprekers naar voren gebracht, over de kinderrechten. Dat is voor alle landen van het Koninkrijk een belangrijk punt. De jeugd is de toekomst van de landen en zodanig de toekomst van het Koninkrijk. Onkos me zeta klapa turende. Para nós por seguir desarrollar reino holandês, nós mestre para riba nossa responsabilidade social. Para todo o país riba mesmo nível de qualidade de educação e sustento na nossa futura geração. Los van hoe nou precies de statelijke verbanden zijn. Maar het mag natuurlijk niet zo zijn dat in het Koninkrijk kinderen geen veilige jeugd kunnen vinden of geen goede jeugd kunnen vinden. En dat is toch een gemeenschappelijke verantwoordelijkheid die we voelen. Waarbij we dan ook van elkaar kunnen leren, best practices met elkaar kunnen delen. Die verantwoordelijkheid samen kunnen oppakken. Dus we hebben besloten om een taskforce in te stellen. En wat er in het voortraject was besproken was nog het idee van die taskforce gaat binnen een jaar rapporteren. Maar tijdens de conferentie vandaag bleek dat eigenlijk de landen zeiden, ja, dat is onvoldoende urgentie, we willen dat eerder. We willen binnen een paar maanden een concreet actieplan van hoe we dat probleem nu in gezamenlijkheid gaan aanpakken. En zo hebben we het nu ook op papier gezet. Dus ik vind het een mooi voorbeeld van een manier waarop we proberen met elkaar samen op te trekken en het leven voor mensen en natuurlijk vooral voor de generaties na ons weer beter te maken. Amita Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5.
A queda decidi que otro año, en abril 2015, reunión lo toma lugar a Trobe, pero viaja aquí na Corsou. Prometo uma lugar na Holanda, e de 2 na Aruba, e a 3 lota na Corsou.